Nou, het plan is dus om 4 Elfstedentochten te gaan doen in 2020. Mochten we het net halen, dan krijgen we een tattoo. Elson, dus ik even steppen. Heb je hem al spijt van dit plan? Nee, absoluut niet. Nou, nee. Oh. Maar Nee, ik heb er spijt van. Ik zelf heb er spijt van. Ja, het is heel mooi. Het in het begin wel regen, vooral met de Wijszee. Blij dat we daar even rust van hier, want die is echt de dreigste van alle hier. Ja, want we krijgen nou eerst die Wijzenzee. En daarnaast, hoe strak wordt die orenplanning? In mid-mei dan hebben we het rin. Ja, 4 dagen achter elkaar. 4-daagse, ja. En dan geven we oer op het fietsen. En we eerst een week rust en dan geven we gelijk... Oh nee, eerst op het steppen. Eerst het steppen. Ja, eerst het steppen natuurlijk. S'nachts en dan man die zit fietsen. En dan beginnen we vreeds met het ziel. Dus dat komt even vlak achter elkaar om. Ja, mijn zielboord kan heel wat zitten, dus dat kan weer wat bekomen. En de wind dat het werk wel goed is. Dus, Oh, nou, ik denk dat nog een beetje leuk, maar... Goedemiddag. Hoi. Goedemiddag. We hebben even een oefenrondje ontvangen hier op de Wijzee. Oh, dit keer op het Grutte maar. Het is vrij jong, dus het zou hartstikke mooi wezen dat we hier 10 zie op rijden kunnen. Dat scheelt weer. Dan hoeven we maar 8 rondjes in plaats van 16. Afstand bloot wel hetzelfde, maar het is van het gevoel... Ja, 3 komt wat lekkerder. Van het gevoel is dat wel beter. Het ijs is prachtig. Op het begin van het maar is het wat zacht. We beginnen nog even voor. Het was natuurlijk het idee, helemaal in het begin, dat degene die het net hellen een tattoo zetten lieten, maar we doen nou machinaal zetten we er niet op. Toch om het groepsgevoel heeg te houden en mooi avontuur op je lichaam te zetten. Zo. Ik ken het nou net zien, maar wat komt er bij die op? als het goed is, ik heb hem zelf ook nog net zo, maar als het goed is, komt er een Elfstedenkruiskop. En wat betekent dat dan in dit verhaal? Nou ja, dat betekent het in principe dat we de Elfstedentochten dienen. Zoals je weet, we de 4 Elfstedentochten dienen. Ik heb dan te Gerrit met Simon, die is voor mij al west. Wij hebben 4 van de 4 hebben wij dienen. Dus wij krijgen Elfstedenkruiske zonder slagen erin. En de horen 2 die hebben ze alle 4 vellen. Die met je naar huis. En die krijgen slagen erin in het kruiske. Heb je hem nou ook de smaak te pakken dat je hem denkt die Elfstedentocht dat kan alle keren nog? Dat ben je ook leer. De step hebben we naar het Gravel gebracht. En de meeste orenspatten rennen zonder dit hier wel, want we in de kaart voor de Rinalsteden, alleen dat gaat helaas niet terug. Die houden we dan een keer te goede, maar... Valt hier weer mooi met erin. Ja, en de meesten die doen we nooit weg. Fietsen misschien al een keer, maar we zijn er half jaar wel uit dat we nooit weer op de autopad stappen. Dat weten we wel. 4 in hier gaat ik net weer gebeuren. Ja, het is wel de bedoeling dat wij Marcin Twaan dan een keer naar de Wijszee gaan om hem dan alsnog uit te rijden. Dus dan zullen we hier altijd naar weer omkomen kunnen om het slag in er nog in te zetten in het kruis. Reiner en Sander met de drek naar en ik kan hem opstellen, het doet verrekte zijn.